Zo'n lekker chocoladebroodje leert, hè? Lekker, hè? Hier zo die snoetroetjes van Diggy. Goed met de vinger lepelen, hè? Oh, maar dit is lekker. Ja, kind. Maar is het maar lekker? Is het yummy, yummy, yummy? Yummy, yummy, yummy. Ja, dat dacht ik al. Arm op. Je hebt een stuk chocolade bovenop de lip zitten. Ja, kom in die hand. Hallo.